Dank u wel. En premier Wever-Kroes, tenslotte. Vandaag wordt er netjes gepraat over discriminatie, gebrek van gelijkwaardigheid in de samenleving. Maar de Arubaanse regering geeft nog immers totaal stil, of blijft totaal stil over het homohuwelijk. Wat is uw standpunt? Hoeveel nog duurt het om even een standpunt vast te stellen over dit thema? Ja, ik moet je weer corrigeren, Marco. Sorry. De regering heeft een standpunt aangekondigd, enkele dagen na de uitspraak. En we hebben gezegd dat het nu een hofvonnis is, een hofuitspraak. En we moeten de adviezen afwachten. Ik heb aangegeven in het persbericht, we hebben adviezen aangevraagd hier in Aruba. En een cassatieadvies in Nederland. Want voordat je besluit om cassatie in te stellen of niet, moet je zo'n cassatieadvies hebben. Wij zijn bezig de adviezen aan het vergaren. Het kan even duren. Een cassatieadvies heb je niet 1, 2, 3. We wachten nu op wat de timeline zou zijn voor zo'n advies. En dan zullen we in ieder geval ook de staten hierin consulteren, zoals we dat in goede Nederlands zeggen, beschaafd Nederlands. En dan kunnen we zeggen wat we gaan doen, cassatie of geen cassatie. Maar op dit moment wachten we nog steeds op de adviezen. Dus hoe lang het duurt? We hebben 3 maanden om in cassatie te gaan. Ik hoop dat we het cassatieadvies binnen een maand dan kunnen hebben. Als we dan alle adviezen hebben vergaard, dan kunnen we een goede beslissing nemen. Ik neem geen beslissingen zonder adviezen in te winnen. Dat weet je ook. Heeft u een standpunt zelf, een persoonlijke standpunt misschien? Ja, maar ik denk dat niet dat relevant is. Op dit moment sta ik hier als minister-president van Aruba. En als minister-president van Aruba is het belangrijk dat we de belangen van alle burgers van Aruba in acht nemen. En ik hoop dat we dit op een respectvolle manier kunnen doen.